Nederlandse mensen. Er is mij een tijdje geleden door een van de leden van Velken gevraagd of ik ook niet medewerking wil verlenen aan deze norm. Dus bijvoorbeeld iets voor te lezen wat betrekking heeft op Velken. Dan moet er van mij maar geen hoogstand stuk verwachten, want ik heb maar 7 klassen lagere school gehad. En dat is niet veulbaar. Dus, om het maar op zijn plat te zeggen, ik heb hier weinig letters gegeven. Ja, een paar. Maar dat kwam omdat is moeder mij altijd de boterhams in de kraan drijven als ik naar het werk ging. Zodoende heb ik een paar letters gegeven. Nou, ik heb ook nog 4 letters op het ateneum gezeten. Maar even niet lang. Ja, dan moest ik daar schilder en bruut inzetten, boven in de dakraam op het dak. Zo even op het dak. Maar dat allemaal per zaken. Ik heb in dit stukje mijn erge leven kliek beschreven. Van de wieg tot aan het graf. Met al zijn goede en minder goede kanten. Maar met heel veel platte woorden erin. En die je jammer genoeg hier in ons hooi de laatste tijd zo verduidelijk weinig maar huurt. En daarom heb ik het genoemd, zoals de baas al zei, als platte taal. Ik ben er geen van de elastieke en ook geen jong van Mullegrat. Ik ben er geen van Buskesborken, maar ik ben er een van onze vechten. Ik ben grootgebracht kunderwiet in Oosten, maar voel mij onderhaan bezet, want volgens mij praat ik als enigste nog het Rotse dialect. Ik hoop dat jullie mij goed kunt volgen. Want het is geen kattendrek om al de woord nog te begrijpen van zekdempels en ook van krek. Op school daar leren ze geen plat net. En net zo min bij eigen thuis. Als plat gaat naar zijn malle moer toe. Ja, mensen lief, dat is een klus. En als jullie niet weet wat nou de malle moer is, dan is dat even grote schaam. Dat is krek alleen zoals naar de klote, als zit er ook niet in de kraan. Dan was het vroeger toch heel anders. Want vanaf dat ik geboren ben, huurde ik gewis niks anders. Als alleen maar goois plat om me heen. De vroedvrouw heeft mij helpen halen. En dat was een hele toer. Want ik leek gangs en ik kost niet komen. Als moet keek als een hommelskoer. Maar het is eindstand toch nog goed gekomen. Al gaven het rustig in. Met iedere klap zo knap ze willen schieten ik de ganse wiel meer. De eerste woordjes van de voetvrouw, ja dat was, en dat vergeet ik nu het, kan me jubelen de werse duvel, maar even goed een schone doen. Wij hadden dus ook een keur te rekenen. De knipbeurs was gedurig leeg. En ik lei in de wieg te krijgen, tot ik eens lang wat hij te kreeg. Ons moed was altijd 3 aan het sjouwen. En schrieste ik met hesse stem, de ganse hemel naar de leg toe, ik ging altijd aan de eerste man. 3 gavers moet mij dan te eren. En wachten tot ik haar gekut. Want om alle hondsjes heb ik dus wat afgebracht. Ik schoot een hoer als een schierpelklutje. Ik zat gliep vol met kattenkwaad, lei altijd rond de schermen sieren en hij de grootste mond op straat. Ik heb 7 jaar op de lagere school gezeten. Ik kreeg hier de Zwens met een aanwiestok. Daarvan heb ik 5 jaar in de berg gezeten en 2 jaar in de kool nog. Waar ik dus met kapotte knieën, ofwel gat er in de trui. Daar ging ons moed met mij de deel op en kreeg ze wel de loers over mijn ui. Och, ze zei wel 1000 keren. Van o zag mij de boks was af. Met ogen schaar en rechte schieten. En kreeg alle schietkaarten bierste straf. Met al de mensen doe je plagen. Die geen kretser weer kwaad gemaakt. Want dan had al zijn grindvol in de zoomgraaf neergekwakt. Bupkes heb ik kapot gesmeten van de lekkerste brood. Ik was, en dat is niet gelogen, de grootste struk van de ganse straat. Men, als de boeren gingen dorsen, dan al de mieten in het veld, dan heb ik onder die Schaanse knuppels wel bij 50 meus geteld.
Ik greep ze dan met volle hafters en stak ze levendig in de bes. Aan de start van mijn vliegen vond ik er een stuk of 6. En dan ging dat ding de lucht in. Met de muis er onderaan. Oh, ik huur zien de lucht op piepen. Stik, dat weet je nou niet aan. Ik des zit in de heel druk vangen. Met aan de sluitspel en een pier. In zo'n dreige modderkoelen. Oh, die dingen weten hier ook hier. Kikvers heb ik meegekregen. En zijn ganse trommelvolk. In de klas heb ik ze losgelaten. De meester heeft weer stapendol. Hij houde met een hars beswingt door. Ik leid de spachten op de grond. Maar de kikvers pakte moest ik aan die voeten in de klas naar rond. Toen ik 18 jaar oud was, bleef ik zondags niet meer thuis. Ging een pilsje pakken bij de keuster en kwam op een beetje terug naar huis. Ja, al zul ik jullie het hier niet zelf zeggen, want dit kaal verschrompeld vel, maar deze mens dat was heel vroeger en een piercing was het net. Ik was gewend met alle volk. Ze huilden steeds maar achter me aan. En mijn kameraden die worden dan neurdruk en dat zei zo'n chance niet aan. En Oostrum spreekwoord zet, ja luister, dan herkende het misschien. Als het huilen paard zelfs achterna lukt, dan wil het als gevrijd. Ik raakte stevig aan het vreden. Een lekkere meet en ook een zuid. En dan de wee wat hier vooraan was, zei hij dat gewoon wel aan de buurt. Wij poemelden op zien alle mensen en hielden elkaar hier stevig vast. Want dat moet ik van u al zeggen, zij is gewoon de kunstjes op de kaas. Ik kuste nu van alle kanten. Ik was werkelijk in mijn sas. En ik voelde even in het bluske hoe vol dat er aan de vulkaan was. Toen kreeg ik zo'n 5 cent, zou ik maar zeggen. Toen had ik smerig even de pot gewist. Want dat was nog in vroegere jaren doe het zonder als je het nog niet wist. We zaten later toch nog aan de alcohol. Was er echt gewoon muisgestil. De stoerde parten in evangelie. En wij zijn samen. Ja, ik weet het. Ik had toen maar in mijn box gezeten. Want als we ooit iets hebben ook, dan is het dat ik met die kanaal in de priesterkoer heb geweest. Och, ik huur wordt de bezoeker nog breken. Wat God verbindt, dat scheidt geen mens. Maar als je met zo'n reddelijke tijd moet blijven, ik zeg tenminste, dat is een mens. Ze zit van al de schermen hier. Kom nou eens hier, God aan de kant. Ik heb geen knoer te weg te zeggen, dat je al zo leeft met de moel vol tand. Toch kregen we samen nog een jeugdje. 30 jaar weer hier mee. Oh, wat blieft het niet toch zo te zeggen? Wat gaat het toch met zo'n jonge vrij? Nou heb ik ook voor vaste verkering. Zoals dat tegenwoordig heet. Ja, het is echt hoor, een benuverd krutje, zoals je er al eens graag in ziet. Heel links sprekend op zijn vader. En een knappe kop. En bij de hand. En van mijn vrouw was niet gelogen, dan heeft hij de heuvel op de traan. Daar sprak hij mee, zo in vertrouwen, omdat hij dat belangrijk vond, welk voorbehoedsmiddel ik zou vatten, als ik nou in zijn schoenen stond. Ik zeg, dat zal ik ook eens zeggen. Dan zie je achterwegens uit de brand. Haal God verroeren in de gulp, dan is er nooit niks aan.
Ja, mensen, wij zitten hier nou onbenierlijk dagen, maar weet wat ik met dat praten zeggen hoor. Geen mens wil dialect nog leren, hier in ons oude dierbaar hooi. Och, ik kan uren praktiseren, of ons oude platte taal. Dat is blagen ze niet meer leren, dat vind ik toch een groot schandaal. Hoe mooi klinken woord toe in de oren, van schotterslet en of een hand, van kamizolen, zoeken trekken, of zoelen en een vatse maand. Wie praat van baanscholk en van galgen, van roerbeschinker, koffiedrats, van capatuni, billendikker, kemassen, schumspoor en van bats. Waar kunt u nog een haaibaai vinden? Wie zegt nog snatsels en schavaak? Wie doet er nog mee poelen pakken of wat stritsen in een zaak? Wie vindt nog vindwater uit een bekske, voordat die in de wet stijgt? Wie doet er nog mee flimpers snijden? Ik geloof dat dat gaan niet bestaat. Wie aat nog binnenbuitenrooien? Ook al worden ze verplicht. Dan worden immers een groot tisneus als je nu het ook daarvan weet. Wie praat van moedburg, eektes, limes, van kemoert en kaastentrek, van kermenaai, bedul en broebels, van kiel en kooien, mammespek. Wie kent het woord verschandalizieren, verzolen, smiestelen en zo meer. En een hamenechter ook zijn klingelstad noemden we het beste schier. Wie heeft er nog eens gehoord van olie? Echte haarrenkelschap. Of moest hij met de wietsporen lopen, dan had hij een dikke ers aan zijn gat. Zo zien er nog wel 1000 woordjes die we in het blad nog zitten. Wat is het toch een arm klotje die die moedertaal vergeet. Mensen, als mijn tijd eens is gekomen, mijn scheerbebieren gaan niet meer met. En ik met bibberende vingers, dat in de stoof te razelen zit. En in de braaspat zit te kumen, met een tabaksproem in de mond. Op de sluppen hier laat Nieske, het speebeksken hebben we op de kant. Al zit ik te zeveren en te krokken, dan ben ik het leven nog niet zat. Pas als ik op mijn klompen pensioen heb ik de meeste niet gehad. Dan kun de kuur wel wat vergeten. Zijn levenslang is was uitgegaan. En eenslang wordt dit al de klutje als Jurgen Henne in de kurf gedaan. Dan gaat ons Venroods dialect, joh, met 1900, wat een schand. Dan is het hier voor een raar petatie, het kansrooi wordt met de moel voldaan.